Het oude teeltseizoen gaat er weer aankomen. De grond knapt op en deze week zullen de eerste zaaimachines misschien het land ingaan. Voordat u gaat zaaien kunt u als teler een aantal belangrijke beslissingen nemen voor uienvlieg, bonenvlieg, bodeminsecten en aaltjes. Vanaf half april komt de eerste vlucht van de uienvlieg op gang. De uienvlieg legt eitjes af bij de plantvoet van de ui. Die eieren, daar komen maden uit. En die maden die zorgen voor de wegval van planten. Met behulp van de steriele insectentechniek, afgekort de SIT, kunt u op een succesvolle en biologische manier de uienvlieg bestrijden. Aan de hand van wekelijkse tellingen, wat plaatsvindt via deze bekertjes die u naast mij ziet, wordt de druk van uienvlieg in kaart gebracht. En aan de hand van die druk van uienvlieg worden steriele mannetjes uitgezet. En steriele mannetjes, dat wil zeggen dat die mannetjes zijn onvruchtbaar gemaakt. Die kunnen dus wel paren met vrouwtjes. En de eieren die daaruit komen zijn niet bevrucht en komen niet uit. En daardoor kan er geen schade optreden van de larven of maden van de uienvlieg. Met de steriele insectentechniek bestrijd je niet alleen de eerste vlucht, maar ook de tweede, de derde en de vierde vlucht. Dus eigenlijk het hele seizoen. Dekkingsgraad is wel heel belangrijk. Dus dat wil zeggen hoeveel telers in een gebied meedoen. Want hoe meer telers er meedoen, hoe succesvoller deze methode is. Naast de uienvlieg kunt u ook schade verwachten van de bonenvlieg. Bonenvlieg legt ook eitjes af bij de plantvoet. En er komen ook maden uit die voor plantwegval kunnen zorgen. Alleen het verschil is dat bonenvlieg veel vroeger in het seizoen plaatsvindt. Dat kan eigenlijk al vanaf begin maart plaatsvinden. Percelen waar groenbemesters of gewasresten de winter zijn overblijven staan, is vaak een hogere druk van bonenvlieg. Wanneer u druk van bonenvlieg verwacht, is het aan te bevelen om aanvullend een insecticide te gebruiken. Dat kan op twee manieren. U kunt kiezen voor Belim. Belim heeft werking op de eerste vlucht van de uienvlieg, de bonenvlieg en bodeminsecten. U kunt ook kiezen voor Nemgard. Nemgard is een product wat toegepast wordt wanneer u last heeft van aaltjes. En Nemgard heeft ook een nevenwerking op uienvlieg, bonenvlieg en bodeminsecten. We krijgen regelmatig de vraag, als ik Belim of Nemgard toepast, moet ik dan nog gebruik maken van de steriele insectentechniek? Het antwoord erop is ja, want met de steriele insectentechniek bestrijdt u niet alleen de eerste, maar ook de tweede, de derde en mogelijk vierde vlucht. En daardoor bent u verzekerd dat u ook in de toekomst met een lage druk van uienvlieg uien kunt blijven telen. Ons advies is om als basis de steriele insectentechniek van de groene vlieg te gebruiken. Heeft u last van bonenvlieg? Aanvullend Belim toe te passen. Heeft u last van aaltjes? Aanvullend Nemgard toe te passen. Doet u nog niet mee met de steriele insectentechniek? Meld u dan alsnog aan bij uw adviseur.